Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Voeder TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is maandag 22 juni 2026. Mijn naam is Aish Kurdial, uw verslaggever voor vandaag. Nou, de hitte houdt aan. Temperaturen voelen aan tot 40 graden. Name heeft maandag opnieuw een overwegend warm en droog weertype. Hoewel in vrijwel het hele land een zonnige periode de boventoon voeren, kunnen zich in de middag door de dagelijkse opwarming plaatselijk lichte tot matige regenbuien ontwikkelen. Door de combinatie van hoge temperaturen en een hoge luchtvochtigheid blijft het echter benauwd aanvoelen. De meteorologische dienst van Suriname verwacht dat de temperatuur oploopt tot ongeveer 32 graden Celsius door de hoge luchtvochtigheid en de gevoelstemperatuur echter uitkomen tussen 37 en 40 graden. Hierdoor is sprake van lichte tot matige hittestress, vooral tijdens de middag. Dodelijke ongeval op Lottendag Awe. Automobilist reed onder invloed. Een brandfietser is om het leven gekomen bij een ernstige verkeersongeval op de kruising van de Lottendag Awe en de Veertsweg. Uit het politieonderzoek is gebleken dat de bestuurder van de betrokken personenauto onder invloed van alcohol verkeerde. Volgens de voorlopige bevindingen reed de automobilist over de Lottendag A-weg vanuit de richting van de Bommenweg en was onderweg naar de Mokaboeweg. De bromfietser kwam vanuit de Zuurzakweg en reed over de Veerweg in de richting van de Lottendag A-weg. Bij het oprijden van de Lottendag A-weg zou de bromfietser hebben nagelaten voorrang te verlenen aan het verkeer op de voorrangsweg. Als gevolg hiervan ontstond een zware botsing met de personenauto. Voor de aanrijding liep de auto aanzienlijke schade op aan de voorbumper, de voorruit en de motorkap. Mongo Festival maakt comeback na 8 jaar. Na een afwezigheid van 8 jaar keert het Mongo Festival in september terug op de evenementenkalender. Stichting Kibi organiseert van vrijdag 26 tot en met zondag 28 september de 7e editie van het festival onder het thema Mongo Festival of Music. Opu Fukenki 3. De organisatie rekent opnieuw op de komst van duizenden bezoekers uit Suriname en het buitenland. Het programma van het driedaagse evenement werd bekendgemaakt tijdens een persconferentie op het Instituto Guamaris Rosa. Volgens Marcel Pinas, oprichter van Stichting Kibi en initiatiefnemer van het festival, staat inclusiviteit centraal. Artiesten, culturele groepen en kunstenaars krijgen een gelegenheid om hun talenten en tradities te presenteren. Het festival moet een plek zien waar iedereen zich vertegenwoordigd voelt, benadrukt Pinas. Regering onderzoekt werkelijke schuldenlast SLM. De financiële positie van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij blijkt mogelijk veel zorgwekkender te zijn dan eerder aan de regering is vermoeden. Daarom wordt momenteel een diepgaand onderzoek uitgevoerd om de daadwerkelijke schuldpositie van de Nationale Luchtvaartmaatschappij in kaart te brengen. Minister van Transport, Communicatie en Toerisme Raymond Lansveld verklaarde dat zijn ministerie samen met een accountant al ongeveer 6 weken werkt aan een volledig financieel overzicht van SLM. Het onderzoeksrapport wordt naar de verwachting in juli afgerond. De bewindsman deed deze mededeling vrijdag tijdens de eerste ronde van de begrotingsbehandeling voor 2026 in de DNA.